Ik hoop dat we met elkaar deze mensen door de tijd helpen kunnen en dat het goed komt alweer. Maar dat wij als Nederlanders, ik met elkaar in voestmaatje, dat wij met elkaar inblijven en net zien elkaar uitspelen worden. Toch liep het draagvlak voor de opvang van vluchtelingen aan te nemen. Zo vindt haast 2/3 van de Friezen dat de opvang een minder invloed hebben zal op uw samenleving. Ja, als ik hoor dat er ook infiltranten kunnen zijn van de IS, dan ja, dat is natuurlijk weer niet zo goed. Ik denk aan de ene kant dat er toch wel wat rotte appels tussen kunnen zitten. Ik meesten die het geluk hier proberen te zieken en daar soms ik misbruik van zullen meidje. Het verzet liep het op gewoon plakken dat te nemen. Juist de staatssecretaris Dijkhoff trok Leelke inwoners van Oranje belaagd, omdat hij daar zo'n 100 extra asielziekers onderbrengen wil. In Dokkum weer de sfeer juist de jong liep wel goed te nemen. In de stad komt een AZC met 600 vluchtelingen. We leven hier in een hartstikke rijke cultuur. En ik zou het heel erg vinden als je dat niet wilt delen met anderen. En dat is mij. Uit het onderzoek van Eén Vandaag en Omroep Friesland doorblikken dat meer dan de helft van de Friesen mensen uit oorlogsgebieden als Syrië en Eritrea helpen willen. In het verleden ben je vele malen vluchtelingen en dan komen die Italië in de gemeenschap opgenomen. Ik vind dat die mensen gewoon opgevangen moeten worden. En als dat goed geregeld wordt, als de gemeente daar goed mee omgaat en de bewoners om de gebieden heen waar ze terechtkomen, ja, dan zie ik daar geen enkel probleem in. Dus we moeten ons best met elkaar doen en de schouders eronder.